De tweede editie van het Venrays wandelevenement kon dit weekend op mooi weer rekenen. Vele wandelaars genoten van de Meerdaagse, waarbij ieder zijn eigen reden had om mee te wandelen. Ik doe al 10 jaar mee aan de Vierdaagse en dat is een virus. Verder kan ik niet vertellen, na de Vierdaagse loop ik geen meter meer. Maar tegen die tijd dan gaat het toch kriebelen. En is dit natuurlijk een uitstekende gelegenheid om even te oefenen. Nou, mijn vrouw liep de 20 en ik ja, de kinderen wil ik toch ook wel wat laten wandelen. Dus toen dacht ik, well, weet je wat, dan doen we de 5 kilometer. En ja, dat is goed bevallen. Deze route van 5 kilometer was nieuw dit jaar. De organisatie deed er de afgelopen weken veel aan het evenement te promoten. Ik ben begonnen als promotieteam dit jaar voor het eerst. Vorig jaar hebben we zonder promotieteam gewerkt, maar het is toch wel leuk om een keer langs de singles te gaan staan en te flyeren. We hebben toen de Venloop was op zaterdag met de wandeltocht, toen hebben we geflyerd op het station om de mensen toch in aanraking te laten komen met het wandelevenement. Het is mooi om te horen dat het best wel al goed bekend stond, terwijl dit pas ons tweede jaar is, dus dat was wel leuk. En vervolgens had ik zoiets van, weet je, ik ga de vrijdag zelf meelopen, dan weet ik wat het is. Dan heb ik de 20 gelopen. Prachtige route door de Gijsterse bossen, goed verzorgd onderweg. En nu heb ik gisterochtend 6:30 de mensen ingescand en vandaag haal ik de mensen binnen. Dus dat is mijn bijdrage aan dit mooie wandelevenement de Venray. De gemaakte reclame heeft goed uitgepakt, want het evenement mocht veel meer bezoekers dan vorig jaar begroeten. De opkomst was geweldig. De voorinschrijvingen gaf dat al aan. We hadden 925 voorinschrijvingen. Dat was bijna het dubbele van vorig jaar. En ja, dan is het even afwachten met de daginschrijving wat er gaat gebeuren. De weersvoorspellingen waren natuurlijk goed, zeker voor de vrijdag en zaterdag ook. Maar zondag zou het heel warm worden en dat is het dus nu ook. Maar we kunnen melden dat de eindstand precies weten we nog niet. Maar we gaan over de 1700 deelnemers en dat is natuurlijk super. Vorig jaar hebben we afgesloten op 1099. We hebben mensen gezien uit Groningen, Haarlem, Duitsers, België. Er was zelfs een winnaar van een van de prijzen die we hadden, kwam uit België. En dat is natuurlijk wel heel mooi dat eigenlijk in 2 jaar dat je een beetje verder gaat dan Venray. Ja, daar mogen we denk ik enorm trots zijn op het resultaat met zo'n kleine groep aan vrijwilligers. Dit neer te zetten in 2 jaar, daar zijn we super trots op. Ondanks dat de organisatie hun uiterste best had gedaan, was niet iedereen even enthousiast. En kun je vertellen wat je ervan vond? Niet zo leuk. Niet zo leuk? Wat vond je niet zo leuk dan? Gewoon alles niet. Was het een beetje warm? Ja. En wat vond je het mooiste van het lopen? De natuur. En wat vond jij het mooiste? Klimmen. Hoe was het wandelen net? Ja, leuk. Hartstikke leuk. Mooie route. Ik heb er stukjes van Venray gezien die ik gewoon niet kende. Dus nee, hartstikke leuk. Ja, voor de kids ook. De bosroute, we waren ze meer kwijt omdat ze afweken van de route dan dat we recht aan lopen waren, maar super tof. Nou, perfect. Ik woon al vrij lang in Venray. Ik ben toch weer in buurten of in straten geweest die nieuw waren voor mij. Ongelooflijk. Venray is heel mooi voor de kijkers. Je moet echt gaan lopen. Dus echt, je verrast elke keer weer. Heeft u alleen gelopen of heeft u onderweg nog met andere mensen gelopen? Nee, ik loop alleen. Eigen tempo. Binnen de lijftiets, al de kneuk. Rustig aan. En dat laatste was ook het devies voor zondag. Door de warme temperaturen zag de organisatie zich genoodzaakt in te grijpen. Ja, we zijn eigenlijk zaterdag al begonnen om een hitteprotocol uit te vaardigen op de site, op Facebook. Ook via jullie kanalen hebben we dat gedaan om de mensen vooral te waarschuwen. En ook zelf te luisteren naar hun eigen lichaam, veel drinken, desnoods een kortere afstand lopen. En we hebben gisteren eind in de middag nog kunnen besluiten dat de mensen die de 10, 20 en 30 liepen, dat die ook 's morgens om 7 uur konden lopen. Zodat eigenlijk iedereen voor de echte hitte binnen kan zijn. Daarnaast diende de Meerdaagse ook nog een ander doel, namelijk geld ophalen voor stichting ALS. De opbrengst hiervan wordt aanstaande zaterdag bekendgemaakt. De landweer kwam erbij, de Brabander Antoniusveld, en toch voelen wij ons vrij. Ons rooi blijft in beweging, ons rooi dat staat niet stil. Van rooi zal ik blijven houden, dat is wat ik zeg.